Of... dat is nog eens een... Goedemiddag. Goedemiddag. Dag mevrouw. Dag. Ik ben Bas van L.I.N. Ja, dat zie ik, ja. En met wie heb ik het genoegen? Met Klaasens. Klaasens. Familie Klaasens, ja. Aparte voornaam. Familie. Ja. Die is er wel bekend. Ja, maar wie heb je van veuren? Winnie Winnie. Klaasens. Met de meisjesnaam Lamers. Oké. Maar ik kom niet van deze buurt. Ik kom van Noord-Limburg. Oorspronkelijk dan. Aha. Ja. Daar kom ik ook vanaf. Oké. Ja, en uit welke... Siebenwald. Dat is mijn geboorteplaats. Siebegewald. En dan heb je een aardige wereldreis gemaakt. Ja, dat klopt. Hoi. Waar heb je de mens van hoe, de Klaasens, waar heb je die leren kennen? Op Daalzicht. Dus Ik collega's. ben 45 jaar geleden op Daalzicht begonnen aan collega's. Ja. Wat deed hij en wat deed jij? Allebei in de zorg. Dus, En op een gegeven moment ziet je voor elkaar gaan zorgen. ja, dat kunnen ze misschien nu wel zeggen. Nee, is goed. Maar ik weet al waar ik denk wat jullie voorkomen. Wat is het? Ik zal mijn mensen er even bij roepen. Ja, dat is de man van de nummertjes. We hebben wel om 1 uur een afspraak. Oh, dan zien we jou wel weg. Zo eerst van Alain. Wat is het? Hoogheid. Oh, Gaat voor wat. ik huur het woord zonnewijzer. Ja, want we gaan even eten. Is zo klaar, dat kunt er. Oké, Ja. maar redden we dat nog binnen de... Jawel, ik Binnen- denk het wel. Ja. Kijken, wie laat is het? Ja, we hebben nog 24 minuten daar. Oh, daar is Maar hij. ja, we willen ook nog even van tevoren. Goeiedag. Goedemorgen, joh. Nee, middag is het al, hè? Middag. Ja. Ja, smakelijk. Ja. Nog. Wat is het een zonnewiezer? Het is een zonnewiezer, ja. Ja. Goeiedag. Nou, kijk nou toch eens. Ja, de hele familie is eigenlijk hier. Want, Alle Had ze iemand te zien? Klaasentjes komen naar boven toe. Ja, we missen hem nog even. Ja, wij missen we nog. De jongste van het gezelschap. Is dat ook een jong? Ja, een kopietje. Tweeling. Ja, zeker. Maar dik best aller. Ja. Suus, ja. Ja, dat zien ze toch niet. Hoeveel minuten? Einde. 1 minuut. Ja. God, ja. Ja. Geef het mijn moeder te doen, doe dat niet. Ja. Ja, je bent erbij geweest. Geen woord van het handje halen. Ja, dat moest beginnen bij het, joh. Ja. Ja. Erg is dat, hè, als ze niks kent, hè, als vader, dan mij puffen en handje halen. Oh ja, en, het wordt bevrijdingsdag, dus... ja, serieus. Maar ik heb niet het over puffen, want we waren in de keizer gesneden. Oké. Dus, Oké. Ja. Nou, waar is een hele bevrijding, desalniettemin. ja, dat kunt ze wel zeggen. Ja, want als ze Ja. er met 2 rond moest lopen, Ja. Nee, was wel een bevrijding, op joh. een gegeven moment word je er wel klaar mee, hè? Nou, ja. Oh. Ja, zo. Het is het allemaal Maar waard, dat- hè. Dat is het begin, hè. Hey, maar is dat met die breurke, is dat dan ook zo dat als je een minuut ouder bent, dat er ook al die leven lang grapjes over en weer gemaakt, zo van... Onder elkaar of... Ja, en ook als er andere mensen bezig zijn, dat ik zeg, dat is mijn kleine breurke of zo. Nou ja, het voelt soms heel gek om breurke te zeggen, want ja, het is, ja, wat is 1 minuut, denk ik dan. Ja, weet je, voor de formaliteit is het de grote broer en de kleine broer, maar ja, eigenlijk zijn we gewoon broers van elkaar, zo zien we dat. Ja. Ja. En waar verschilt je in? Een woonplek sowieso. Ik woon zeg hé. Nee, ik woon sinds kort in Venlo en mijn broer in Helmond. Toch weer een beetje meer richting Siebegewald, hè? Ja, dat klopt, Ja. ja. Het is goede grond. Dus. Ik woon in Venlo en die bro woont in Helmond. Helmond. Ja, Wie komt ze in Venlo terecht? Studie? liefde. Werk? Liefde! Ja. Kijk, met een Venlo's meidje. Ja, met een Venlo's meidje. Een broertje.
Zo zeggen ze Dat nog, hè? weet Ja. Is het een Weet je- bruutje of een bruut? Nee. Meetjes, daar zeggen ze ook wel bruutjes tegen. Hè? Oké, In nou dan Venlo. heb ik het geleerd bij Ja. deze. Ja. Ja. En sinds wanneer woont ze in Venlo? 30 september, dus dat is nog vrij Goh, recent. ja. Ja. Vers van de pers. Nou, proficiat. Dankjewel. En toch iets kunnen vinden. Ja, het huis om te zien, waar je alles, het is eigenlijk op 4 weken tijd is alles geregeld in de zomervakantie. Dus Maar niet exorbitante bedragen. nee, waar je het moeten- geluk dat de rest op vakantie wordt, dat wij kosten kieken en net geluk gehad met de juiste persoon op het juiste moment, zo gezegd. En dat heeft ons het gegund en daar zijn we nog altijd heel blij en dankbaar voor. Ja, Het bestaat nog. ja blijkbaar. Ja, blijkbaar. het ware geluk. Ja, Maar eens vertel, is het een hoes waar veel aan geduld moet weren? Het is een jaren 50 woning, maar het is zo goed bijgooien dat het eigenlijk alleen maar een likje verf nodig heeft. Dus ja, daar zijn we nu mee bezig. We kunnen leven, we kunnen zitten, we kunnen slopen, we kunnen koken. Dus dat is voor nu het belangrijkste. Beetje leuke buren ook? Jawel, Ja? heel leuk. Ja, we voelen ons heel welkom. En hartelijke mensen, geïnteresseerde mensen. Dus ja, Dat werd er alleen van tv nog, dat werd ze toch. ben heel Dat tevreden. het alleen voor tv... Nee, zo is het dus ook gezegd. Zo is het ons ook Ja, want er gezegd. zitten natuurlijk ook Venloneren te kijken. Nou. De kans is aanwezig, ja. Ja. Maar hij hoeft best een diplomatiek antwoord. Hè, toen ik zei van waarin verschilt je van elkaar, hè, hij en zijn broer. Misschien ziet jij ook meer aangewezen als elders om dat dan te vertellen. Waar verschillen ze in, die jongens? Waar verschillen ze in? Ze dat op een man afreus, hè? Dan moet ik bij pap zien. Maar ja, het zijn gewoon allebei hele leuke, spontane jongens. En, maar echt, ja, er is wel verschil. We Maar hebben geboofd met die jongens. ja, wij zijn er ook Dus- heel erg trots op. Ja. Ja. Zeker weten. Dus den andere, wie het sticht trouwens? Bas. Bas. Leuke naam. Ja, dankjewel. En wie het die broer? Joris. Joris. Ja. En wie schreef ze dat? Jorres. Oké, Joris. Van de Spaanse goddess. Want dat is een verhaal, toch? Ja, Ja, pap, vertel. ja. Goris, ja, ja. De best vroeger bestig met het werk. Ook regelmatig Oh, ja. naar Spanje gegaan. Ja, En hier in de dat straat woonde al iemand, die heette Joris. En dat wordt een optie om hem zo te gaan noemen. Alleen ja, 2 Jorissen in de straat, dat wordt toch niet zo, wordt niet zo het plan. Dus ja, toen kwam Stig met het idee om hem Joris te noemen. Is het een bestaand woord in het Spaans? Dat durf ik toch niet te Nee, zeggen. want voor hetzelfde geld betekent Dat is het, geldwoord. het is Ja, eigenlijk- weet het niet. Het is eigenlijk een verzonnen naam van onszelf. Huh? Ja, Wat dat- leuk. Dan, Ja. Ja. Maar terugkomen door die verschillen, ze hebben natuurlijk haar eigen karakter. Hè? Maar om er nu echt de vinger op te leggen van, hè, Huub? Nee, Nee. tuurlijk zijn ze verschillend, maar Maar we merken wel, dan zeggen we wel eens van, oh, dit is echt het wat bij mam hoort. Of dit is echt het wat bij pap hoort. Dus Maar het is wel Ja. vaak zo, als we onafhankelijk van hun, als ze niet bij elkaar zijn, gaat vragen, dan merken we dat ze, of dan valt dus op dat ze allebei hetzelfde antwoord geven. Dus nou ja, ik vind het ook, we hebben, we zijn allebei leerkracht zijn we. Dat onze paden zijn altijd bijeen geweest, een tijd gescheiden en het is weer allemaal bijeen gekomen. En recent hebben we een opleiding afgerond. En we hebben elkaar al jaren daarvoor eigenlijk niet meer samen in de klas gehad. En wie we weer bijeenkwamen, merkten ze eigenlijk wel weer van wie akelig veel dat ze eigenlijk op elkaar lieks. Want dan hij het wel eens met elkaar over gehad en zei ze, ik zou eigenlijk precies hetzelfde zeggen. Ik dacht precies hetzelfde. En dat is aan de ene kant wist ze toch wel heel blij dat het er nog altijd is. De klik was ze altijd hups gehad met elkaar. Maar ergens verrast het zich ook dat het er ook nog altijd is. Ja, klinkt heel gek. Nee. Ja, Nou, maar daar ga je er natuurlijk zelf ook een beetje op letten, hè? ja, nu steeds meer. Nu dat het eigenlijk allemaal, dus elkaar minder als kind zijnde bijvoorbeeld. Dus dat is wel, ik kan er wel van genieten dat die dingen nog altijd spontaan oploppen. Ja, En soms leuk. ook,
in het gezelschap dat ze dezelfde grappen... Je zit een een-eiige tweeling, hè? Heb je ook wel eens misbruik gemaakt van de situatie dat de ene de andere ergens heen stuurt? Jawel. Ja? Eigenlijk zijn we heel braaf van onszelf, zullen we het zo zeggen. Tuurlijk. Maar ik weet nog heel goed op de basisschool, hadden we eind april. En we zaten met 2 tweelingen zo in de klas, dus wij en nog en 2 andere jongens. En toen hadden we afgesproken de dag, over eind april, we gaan op andere plekken zitten. Gewoon ik op 10 plek zitten en dig op mijn plek. Dus wij dachten, nou, eens kijken of de juf of de meester dat in de gaten heeft. Maar het hele plan viel in duigen, omdat de juf en de meester ook van klaslokaal hadden gewisseld. Dus die wisten totaal niet wat het effect was daarvan. Dat is eigenlijk de enige keer waar ik me zo kan heugen dat we echt bewust er misbruik van gemaakt hebben. Maar eigenlijk Nee, heb ik nooit gedaan. nooit gedaan. Nee. Nee, ja. We dachten, normaal is al gek genoeg, zo gezegd. Maar ik ga je ook al direct de indruk van spontane, vrolijke jongen. Ja. En volgens mij is dat ook zo. En als er dan 2 van is, Ja, dan dat is het is- ook dubbel gezegend. Ja, of maar niet? dat zeggen we ook. Ja, daarom zijn we ook zo super trots op die jongens. Ja. Nou, leuk dat ze er was.